Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. Het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de telefoon voortaan legaal is in de SDKK. Dat heeft allemaal te maken met de wetswijziging die gisteren is aangenomen in het parlement. 14 statenleden stemden voor, 0 stemden tegen. En dat is het einde van een lang traject voor de wijziging van de gevangeniswet. En die is begonnen in 2019. Het heeft onder meer tot gevolg dat het mogelijk is dat gevangenen een telefoon gebruiken, gebruik maken van computer en een zogenaamde VIP-kamer krijgen, waarbij ze hun partner onbegeleid kunnen ontmoeten. Dat zijn veranderingen die meest in het oog springen, maar er zijn veel meer veranderingen, allemaal bedoeld om de situatie in het gevangeniswezen te verbeteren. De minister van Justitie gaat samen met de directie van SDKK daadwerkelijk kijken hoe ze deze mogelijkheden, bijvoorbeeld het gebruik maken van een telefoon, kunnen invoeren. Nog maar 1 aanmelding uit Israël en Libanon. Dat heeft te maken met de oproep van de Curaçaose regering op 1 oktober... om iedereen die Curaçao's ingezeten is en nu in Israël of Libanon zich bevindt, zich te melden bij een van de ambassades al daar, zodat we een beeld krijgen van hoeveel Curaçaoënaars er in dat conflictgebied zijn. Het loopt helemaal uit de hand al daar en Curaçao wil weten hoeveel mensen er zijn om op die manier daarop in te kunnen spelen. Later in deze uitzending hebben we nog aandacht voor dit onderwerp, maar de directie Buitenlandse Betrekkingen liet gisteren aan de Extra weten dat er tot nu toe nog maar 1 persoon zich bij de dienst Buitenlandse Betrekkingen heeft gemeld. Nog geen gevolgen, havenstaking, dat schrijft de Extra vandaag. En dat heeft allemaal te maken met de staking in de Amerikaanse havens. Dat heeft dan gevolg voor het internationale transport, maar tot nu toe merkt Curaçao daar nog niks van. Wat ook positief is dat de staking is opgeschort tot eind januari. Dus de stillegging van de containers in de afgelopen periode heeft nog geen gevolgen. Laten we hopen dat het ook geen gevolgen heeft eind januari. Maar het wordt wel in de gaten gehouden vanuit Curaçao en ook vanuit Sint Maarten. Waarbij de directeur van de Port Sint Maarten Groep laat weten de ontwikkelingen nauwlettend in de gaten te houden. Een jaar rehabilitatie van Tula in 2023. Op 3 oktober werd Tula gerehabiliteerd door Nederland. In 2010 was hij al tot held van Curaçao verklaard en nu is hij dus een held van iedereen. Dat was de centrale boodschap gisteren bij de herdenking bij het standbeeld van Tula, waarbij stil werd gestaan van de rol die Tula heeft gespeeld voor de emancipatie van onze bevolking. En dat gebeurde met veel toespraken, muziek en dans. Het Vragenuur is opnieuw uitgesteld en dat gaat over het Vragenuur dat de leider van de PAR-fractie, Quincy Kirigori, had aangevraagd. Hij wil dat minister-president Gilmar Pik-Pisas uitleg komt geven over de situatie rond de overeenkomst tussen Refineria di Curaçao en PDVSA. Eerder was bekend dat Refineria di Curaçao een claim had neergelegd bij PDVSA van $1 miljard. Daarover is onderhandeld, maar de minister liet begin september weten dat de onderhandelaar niet meer aan die taak verbonden is, die een andere klus heeft gekregen. Nu is iemand anders, dus de onderhandelingen lopen vertraging op. En Kirigori wil van de minister-president weten hoe de situatie precies is, maar de minister-president heeft nu 2 keer het vragenuur uitgesteld. De volgende staat gepland op 8 oktober. Dudley Lucia, enige kandidaat voor het voorzitterschap van de PNP. De oud-voorzitter van het Antilliaanse parlement, Dudley Lucia, hij was dat lange tijd, is de enige kandidaat om de nieuwe voorzitter van de Groene Partij te worden. De huidige voorzitter, Efren Candelaria, trekt zich terug en stelt zich niet opnieuw beschikbaar. Het lijkt dus een logische zaak dat Lucia de nieuwe voorzitter wordt, maar daar moet nog eerst over vergaderd worden bij de PNP. En dan is de Gay Pride van start gegaan. Tenminste, er was een grote optocht door het centrum van Curaçao, Punda, Otrabanda. Veel mensen deden mee. Het wordt steeds drukker, gezelliger bij de Gay Pride. En er was daarna ook nog een feest in het Rainbow Park. En dat is het Wilhelminaplein. Die werd voor die avond Rainbow Park omgedoopt. Er zijn de komende dagen nog meer activiteiten, waaronder verschillende feesten, om Gay Pride op Curaçao te vieren. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug.
Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender. Tauro. We gaan naar Sint Maarten, want het gerecht in Eerste Aanleg heeft in Philipsburg een agent, inmiddels ex-agent, veroordeeld tot 5 jaar gevangenisstraf. Hij was nog agent toen hij werd aangehouden op 17 augustus 2022 en hij heeft de gevangenisstraf gekregen wegens mishandeling en verkrachting van zijn stiefdochter. Om de man te veroordelen was het belangrijk dat de getuigenissen van het slachtoffer, haar moeder, haar zus en het schoolpersoneel mee werden genomen in de zaak. Die waren volgens de rechter cruciaal in de veroordeling. De man moet ook nog 20.000 gulden immateriële schade aan zijn stiefdochter betalen. Maar hij zit voorlopig vast, want hij heeft een straf van 5 jaar gekregen. Dan is er veel afval in Dokterstuin, in het mooie gebied in Bandabouw. Zijn er heel veel kapotte koelkasten, gasfornuizen en dergelijke. En dat komt volgens de bewoners omdat Celincor het grof vuil niet komt ophalen. Of dat zo is, dat weten we niet. We weten wel dat het ontsiert de mooie natuur in Bandabouw. Al deze verschillende hoopjes afval. U ziet het op de beelden al hier. En de mensen in Dokterstuin vragen om het zo snel mogelijk op te komen ruimen. Dan gaan we naar Stacey McDonald. Zij legt uit wat er de afgelopen periode gebeurd is in de zoektocht naar walvissen en dolfijnen in onze wateren. Stacey McDonald heeft onderzoek gedaan namens de Caribbean Cetacean Society. We hadden niet zo lang geleden een mooie video van onze cameraman Elmerik Tielman. Die was een dag op zo'n boot meegegaan. En nu kwam Stacey McDonald uitleggen wat precies dat onderzoek heeft opgeleverd. Maar de eerste vraag die ik haar stelde is een vraag die heel veel mensen zich afvragen. Walvissen, zijn die er dan rond Curaçao? Ja, en die mening deel ik. Toen ik hier opgroeide, dacht ik altijd van er zwemt weer eens een dolfijn voorbij. Maar echt weten dat hier ook walvissen zijn, dat wist ik niet. We doen inderdaad nu een aantal jaar onderzoek met de Caribbean Cetacean Society, CCS in het kort. En daarmee kunnen we dus aantonen welke soorten we hier in onze wateren hebben. Het is al bekend bij sommige mensen, maar niet bij iedereen. En vooral ook wat we kunnen doen om deze soorten beter te beschermen. Dat is belangrijk. Maar nog even terug naar de walvissen. Zijn het die grote walvissen die we van tv kennen die echt enorm zijn? Zeker weten. Ik zeg altijd het gekke is dat we in onze eigen achtertuin, in onze zee, hebben we potvissen. We hebben de Brightswill, dat is een soort beliensoort met die harige tanden. Dus die hebben we ook. Af en toe wordt er ook een bultrug gespot die langs zwemt. Dus we hebben hier absoluut ook walvissen zitten, naast heel veel soorten dolfijnsoorten. En het onderzoek bestaat echt uit gewoon 's ochtends vroeg met een zeilboot het water op gaan en dan maar kijken wat je tegenkomt. Ja, klopt. Bijvoorbeeld
volgen een gestandaardiseerd protocol wat we gebruiken voor de hele regio. En inderdaad, we zitten op een boot, een zeilboot, om zo min mogelijk geluidsoverlast te veroorzaken. Dan zijn er 2 mensen die de hele dag door, wisselen natuurlijk wel wie dat zijn, naar de zee turen om walvissen en dolfijnen te spotten. We maken ook gebruik van een onderwatermicrofoon, een hydrofoon, om te kijken of er wat zit of niet zit. En dat helpt ook voor sommige soorten om ze te helpen, om ze te lokaliseren. En als we wat zien, dan gaan we heel voorzichtig volgens het protocol richting de soorten toe. Houden we altijd een veilige afstand, zodat we ze niet verstoren. En beginnen we met de verzameling van data. Moeten we blij zijn met de hoeveelheden die er zijn? Je noemde net al bescherming. In hoeverre is bescherming nodig? Nou, de soorten die zijn in alle wateren van de ABC-eilanden, maar ook de andere Nederlandse eilanden, zijn al volgens de wet beschermd. Laat dat vooropgesteld zijn. En ze mogen ook niet lastiggevallen worden, er mag niet op ze gevist worden, et cetera. Dus die bescherming hebben ze al. Wat nog niet per se het geval is voor alle eilanden, is dat ook hun habitat, dus de wateren, ook daadwerkelijk zijn beschermd en worden beheerd op een manier waardoor deze soorten het heel goed hebben. Dus dat is iets wat we ook met het onderzoek proberen te doen. Kijken waar deze soorten zich bewegen, wat ze daar precies doen. We hebben hier bijvoorbeeld ook potvissen die eten. Als we weten dat ze op bepaalde gebieden eten, dan is dat dus een plek die je ook met rust moet laten. Of in ieder geval moet voorkomen dat daar allemaal gekke ontwikkelingen gaan ontstaan, zodat zij verstoord worden. En dan gaan we nog terug naar de situatie in het Midden-Oosten, want er zijn verschillende landen in Latijns- en Zuid-Amerika die hun burgers terughalen. Gisteren kwam een vliegtuig uit Beirut, Libanon, in Colombia aan. Er zaten meer dan 100 Colombianen in het vliegtuig. Het gaat om een zogenaamde humanitaire luchtmachtvlucht vanuit Beirut. Het gaat om jongeren, kinderen, hele gezinnen en ouderen zijn gevlucht voor het gewapende conflict. Ook Brazilië heeft een vliegtuig gestuurd. Er zijn 220 Braziliaanse burgers uit het conflictgebied in Libanon naar huis gebracht. En er zijn nog steeds heel veel andere mensen daar die terug naar huis moeten worden gebracht. Want de situatie loopt uit de hand. U ziet op de beelden het vliegtuig aan- en afkomen in Beirut. Terwijl er ontploffingen en gevechten lijken te zijn in de stad. Een zeer treurige situatie. We zijn binnenkort weer bij u terug met meer nieuws. En ik hoop u dan weer te zien. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.